Ja, apart. Ik ben bij ADO wel wat gewend, maar dit is 10 keer zo groot en 10 keer ook mooier vind ik dit vuurwerk alles. Dus het was een hele leuke eerste training om mee te maken. Hoe heb jij hier naartoe geleefd? Ja, enorm. Mijn vakantie is heel lang geweest. Wij zijn half mei al gestopt met ADO. En wij beginnen nu pas eind juni weer. Dus ik denk dat ik rond de 5,5, 6 weken bijna vakantie heb gehad. Dus ja, ik stond te trappelen om weer te beginnen. Ik zie het ook, ik volg jou op Twitter. Vele Feyenoorders doen dat. Ja, die zien dan ook wat ze willen zien. Iemand die zo gretig oogt. Ja, zeker. Ik ben ook heel gretig. Ik wil laten zien hier aan het publiek wat ik waard ben en waarom Feyenoord mij heeft aangetrokken. Feyenoord natuurlijk een fantastisch seizoen gehad. Jij hebt dat van een afstand gevolgd in Den Haag. Ja. En dan zijn er altijd gigantische verwachtingen in de Kuip. Die zijn er altijd. Ben jij een type die wil temperen, die realisme wil uitspreken? Of iemand die zegt, we gaan proberen dat te evenaren? Ja, tuurlijk probeer je dat te evenaren. Dat scenario hebben we vorig jaar ook gehad bij ADO. Werden wij 7 in de competitie en hebben wij daarna een dramatisch seizoen gedraaid. Maar ja, om iets te temperen, ja, dat is ook weer moeilijk. We gaan ons best doen. Je hebt elke zomer heb je te maken met spelers die vertrekken en spelers die erbij komen. Dus je moet altijd weer, nadat de transferperiode dicht is, moet je altijd weer de verwachtingen gaan kijken wat de verwachtingen zijn. Hoe voelt dit, zo'n training in de Kuip nota bene? Ja, heel mooi. Maar ja, dit is voor mij gewoon een normale werkdag. En het is extra mooi om dit mee te maken. En morgen is weer gewoon normaal, dan gaan we echt beginnen. Nou, mooi als je kan zeggen dat dit je werkdag is. Ja, zeker weten. Heel veel mensen dromen daarvan. En bij mij is het de werkelijkheid. En daar ben ik ook heel trots op. En ik zal ook laten zien dat ik dat waard ben. Succes dit seizoen. Dankjewel.